Hallo, leuk dat je kijkt naar deze collegereeks over sociaal-liberalisme. In deze driedelige serie staan we stil bij vragen als: wat is sociaal-liberalisme nou precies voor politiek gedachtegoed? Hoezo is D66 een sociaal-liberale partij? En wat kun je met dit politieke gedachtegoed als politicus of gewoon als geïnteresseerde burger? Mijn naam is Koen Brummer, ik ben directeur van de Meester Hans van Mierlo Stichting, het wetenschappelijk bureau van D66. En vandaag ga ik jullie meenemen in die eerste vraag. Wat is dat sociaal-liberalisme nou precies voor gedachtegoed? We staan stil bij de geschiedenis van deze stroming en we gaan het hebben over lastige politieke concepten als vrijheid en gelijkheid. In de twee colleges hierna gaan Dirk-Jan van Vliet en Ellen Bijsterbos verder waar dit college stopt. Dirk-Jan neemt jullie mee in de relatie tussen D66 en het sociaal-liberalisme. Een complexe geschiedenis, maar wel een vol mooie verhalen. En Ellen Bijsterbos neemt jullie mee in haar eigen werk als raadslid in de Raad van Utrecht, waar ze elke dag moet nadenken over wat sociaal-liberale politiek nou precies betekent in de praktijk van alle dag. Laten we beginnen bij het begin. Wat is nou eigenlijk dat sociaal-liberalisme? Misschien denk je door de naam sociaal-liberalisme dat het gaat om een soort samenvoeging van twee stromingen. Het sociale van de sociaaldemocratie en het liberale van het liberalisme. De sociaaldemocratie wordt vaak geassocieerd met gelijkheid, het liberalisme meer met vrijheid. Dus dan zal het sociaal-liberalisme wel een beetje het midden houden tussen die twee. Dat is niet het geval. Sociaal-liberalisme is een eigenstandige politieke stroming. En wat misschien helpt aan het begin is om die naam gewoon even te vergeten. Want eigenlijk is die niet zo belangrijk. Wat wij nu zien als sociaal-liberalisme zou je evengoed links-liberalisme kunnen noemen. Of progressief-liberalisme. Wat de Engelsen en de Amerikanen liberalism noemen, komt eigenlijk ook best dicht in de buurt van wat wij in Europa sociaal-liberalisme noemen. En in de 19e eeuw, toen hadden ze het over geavanceerd liberalen of vooruitstrevende liberalen. Dus er zijn veel namen voor ongeveer hetzelfde ding. Sowieso is die 19e eeuw best een goed vertrekpunt als je iets wilt begrijpen van de verschillende politieke stromingen. Europa in de 19e eeuw was een kookpot vol maatschappelijke experimenten, zoals verstedelijking en industrialisatie. Dat zorgde voor spanning, voor nieuwe ongelijkheid, voor opstootjes en soms zelfs voor echte revoluties. Logisch dus dat er ook veel nieuwe politieke ideeën ontstonden. Denk bijvoorbeeld aan het communisme, dat in de tweede helft van de 19e eeuw volgens Karl Marx als een spook door Europa waarde. Maar ik wil het met jullie hebben over de liberalen. In Nederland kwam het in 1848 tot de eerste liberale grondwet, wiens naam, Thorbecke, onlosmakelijk is verbonden aan die grondwet. Door die grondwet werd de macht van de koning en de adel flink ingedampt. De Tweede Kamer kreeg meer te zeggen en werd vanaf nu ook rechtstreeks gekozen. Maar veel meer ambitie hadden de liberalen van toen niet. Ze geloofden in een organische samenleving, waarin burgers zelf konden bedenken wat ze deden, mits de grondwet, de verkiezingen en het recht maar regelden. Dat paste ook wel bij het economische laissez-faire denken van die tijd. Maar dat veranderde snel. Er ontstond namelijk iets wat bekend kwam te staan als de sociale kwestie. Schrijnende misstanden in de grote steden, waar mensen weinig kregen betaald voor ongezond en gevaarlijk werk en waar de woningen ongezond en veel te klein en duur waren. Onder druk van deze maatschappelijke vragen ontstonden er kampen in het liberalisme, progressieve liberalen en conservatieve liberalen. En die progressieve liberalen wilden verder gaan waar de mannen van 1848 waren opgehouden. Zij geloofden dat de overheid meer moest doen. Ze moesten een rol hebben in het onderwijs, in de economie, in de sociale zekerheid en in de gezondheidszorg. En die conservatieve liberalen die vonden ze maar behoudend. Ze zeiden dat het tevreden liberalen waren. Het eerste wapenfeit van die nieuwe liberale denkwijze was het kinderwetje van Samuel van Houten, 1874. Hierdoor mochten kinderen, in elk geval op papier, niet meer werken in die gevaarlijke en ongezonde fabrieken. Dit progressieve liberalisme ontwikkelde zich razendsnel. Elke nieuwe generatie politici zag weer nieuwe manieren om mensen te emanciperen, want daar was het ze om te doen. En al ging dat gepaard met constant gedoe en waren ze het lang niet altijd eens, één inzicht deelden ze wel.
En dat is dat als mensen in vrijheid moeten kunnen leven, de overheid niet alleen afzijdig moest zijn, maar soms ook nodig was om die vrijheid mogelijk te maken. En over dit nieuwe vrijheidsbegrip komen we in het tweede deel van dit college nog uitvoerig te spreken. Het symbolisch hoogtepunt van dit nieuwe liberale denken was het kabinet der sociale rechtvaardigheid van de liberaal Nicolaas Pierson. Het trad aan in 1897 en in een ontzagwekkend tempo voerde het wetten door. Een leerplichtwet, zodat het niet meer aan de goedheid van ouders lag of kinderen wel naar school mochten. Een ongevallenwet, zodat arbeiders die wat overkwam op hun werk daarvoor verzekerd waren. Een woningwet, zodat de woningen in de grote steden van een zeker niveau waren. Een gezondheidswet, het begin van de jeugdbescherming. En ga zo maar door. Uiteindelijk organiseerde een groot deel van de progressieve liberalen zich ook in een heuse politieke partij, wat best nieuw was in die tijd. De Vrijzinnig Democratische Bond werd opgericht in 1901. De partij ijverde voor onderwijs en emancipatie, voor kiesrecht voor alle mannen en voor alle vrouwen, tegen het socialisme, maar ook tegen de gedachte dat de overheid niets te zoeken had in de economie. En, wat ook interessant is, ze joegen zelfs democratische vernieuwing na. Al voor de oorlog pleitten ze voor een referendum, zodat mensen ook los van verkiezingen om hun mening kon worden gevraagd. En ze wilden die oude, stoffige, aristocratische Eerste Kamer afschaffen. Wat eigenlijk nog steeds best een goed idee is. Als ik het zo vertel, realiseer ik me dat het klinkt als een soort logische geschiedenis die naar een bepaald eindpunt loopt. Alsof sommige liberalen het licht zagen en opeens sociaal-liberalen werden. De realiteit is weer barstiger. Het kon enorm schuren in het liberale kamp en ook in het sociaal-liberale kamp. Soms wilden de conservatieve liberalen eigenlijk wel hetzelfde als de progressieven, maar ze wilden simpelweg iets minder snel hervormen of ietsje minder ver gaan. Eigenlijk is de geschiedenis van het liberalisme dan ook één grote zoektocht naar het juiste tempo van hervormingen. Na de Tweede Wereldoorlog werd alles anders. De oude VDB ging op in de sociaal-democratische PvdA en het duurde niet lang of de voormalig vrijzinnig democraat Pieter Oud verliet de PvdA alweer om toch maar een liberale partij op te richten. Dit zou de VVD worden. Maar dat progressieve, hemelbestormende liberalisme van voor de oorlog, dat een start had gemaakt met de moderne verzorgingsstaat, dat kiesrecht voor iedereen had geregeld, dat streed voor de vrijheid van het individu, dat raakte een beetje vermalen tussen die twee grote blokken van sociaaldemocratie aan de ene kant en liberalisme aan de andere kant. Het was eigenlijk de tijd van de diaspora van de sociaal-liberalen in de Nederlandse politiek. Soms vond je wel wat sociaal-liberalisme bij de PvdA en soms roerden sommige VVD'ers met progressieve opvattingen wel in de partij, maar heel veel stelde het niet voor. Met de komst van D66 in 1966 veranderde dat. Er kwam weer een soort toevluchtsoord voor progressieve liberalen. Al stond zeker in de beginjaren de partij meer in het teken van democratisch radicalisme dan in het teken van sociaal-liberalisme. En dat is iets waar in het tweede college dieper op wordt ingegaan. Laten wij doorgaan naar het tweede deel van dit college. Welke politieke ideeën liggen er nu eigenlijk ten grondslag aan het handelen van al die politici in deze geschiedenis die ik zojuist schetste? En misschien is een goede manier om dat te doen in te gaan op vier korte, basale politieke vragen, zodat we dit wat scherper kunnen krijgen. Wat is nou een sociaal-liberale opvatting van vrijheid? Wat is een sociaal-liberale opvatting van gelijkheid? Wat voor mensbeeld hebben sociaal-liberalen nou meestal? En hoe kijken sociaal-liberalen naar politieke participatie? Laten we beginnen bij vrijheid. Het kwam net al even aan bod, de vraag wat vrijheid nou precies is. En dat is best een ingewikkelde. Is een mens vrij als de overheid niet in zijn nek hijgt? Of is er meer nodig dan de afwezigheid van dwang? Kort van der Linde, de latere minister-president, een echte sociaal-liberaal, die schreef al in de jaren 80 van de 19e eeuw dat het liberalisme niet alleen negatief is, afwering van ongegronde overheersing, maar ook positief, bevordering van individuele vrijheid. Dat verraadt een verschil in opvattingen van vrijheid, waar de Britse filosoof Isaiah Berlin een beroemde lezing over heeft gehouden. Berlin maakt het onderscheid tussen negatieve vrijheid aan de ene kant en positieve vrijheid aan de andere kant.
Negatieve vrijheid draait om de afwezigheid van bemoeienis, de vrijheid van. Positieve vrijheid is juist iets anders. Dat gaat om de vrijheid om iets te kunnen doen. En dat vraagt soms hulp van je omgeving of van de overheid. Zijn mensen echt vrij als ze niet hebben kunnen leren lezen? Zijn ze vrij als ze niet kunnen rondkomen of geen goed en veilig werk kunnen vinden, geen goed huis hebben om in te wonen? Dat positieve vrijheidsbegrip is dus een rijker vrijheidsbegrip. Maar het is niet altijd gemakkelijk. Want waar leg je de grens? Meer dan eens hebben dictaturen oppressie van de bevolking gerechtvaardigd met een beroep op die prachtige vrijheid. Het is dus niet zo gemakkelijk om te bepalen waar die mooie positieve vrijheid eindigt. Toch is dat positieve vrijheidsbegrip een duidelijk kenmerk van het sociaal-liberalisme. Een wat rijker vrijheidsbegrip dat uitgaat van de vraag wat er nodig is om mensen in vrijheid te laten leven. Een tweede concept om bij stil te staan is gelijkheid. En je denkt misschien, hè, liberalen hebben toch niet zoveel met gelijkheid, dat is meer iets voor de socialisten. Maar dat is een misvatting. Net als vrijheid is gelijkheid een fundamenteel onderdeel van deze politieke filosofie. Liberalen en zeker sociaal-liberalen geloven namelijk in zelfbeschikkingsrecht. Je hebt het recht zelf te bepalen hoe jij je leven wilt leiden. Maar dan moet je wel een eerlijke kans daartoe krijgen. Daarom streven sociaal-liberalen ook naar kansengelijkheid. Als je mensen ziet als individuen, moet je er ook naar streven dat zij een faire kans krijgen in het leven, zonder dat de plek waar je geboren bent of het geld van je ouders meteen je hele leven al voor je bepaald hebben. Maar gelijkheid gaat over meer. Over bezit en inkomen bijvoorbeeld. En daar zit een belangrijk verschil tussen sociaal-liberalen, conservatieve liberalen en ook sociaal-democraten. Conservatieve liberalen zien de markt als een, nou, bijna als een heilig iets. De markt kan banen en goederen verdelen, maar ook welvaart. En morrelen aan die uitkomsten van de vrije markt, op het gebied van welvaart bijvoorbeeld, dat vinden conservatieve liberalen niet rechtvaardig. Sociaal-democraten zijn eigenlijk over de hele linie veel kritischer op die markt. Zij geloven meer in planmatige sturing vanuit de overheid. Dat was vroeger nog veel sterker dan nu, maar nog altijd hebben ze wat meer vertrouwen in de overheid als spelverdeler. Zowel als het gaat om werk en productie, maar ook als het gaat om inkomen. Sociaal-liberalen zien dat anders. Zij geloven dat de markt, mits aan strenge regels gebonden, een prima instrument is om banen en productie te verdelen. Maar anders dan conservatieve liberalen geloven zij niet dat de markt automatisch zorgt voor een rechtvaardige verdeling van inkomen en bezit. Daar moet de overheid dus een rol spelen. Bijvoorbeeld door te voorkomen dat extreme verschillen zorgen voor ongelijke kansen in de samenleving of waar mensen met veel vermogen meer politieke macht kunnen verwerven. Het derde waar ik bij stil wil staan is het mensbeeld van sociaal-liberalen. Ook hier ligt een belangrijk verschil tussen conservatieve, liberalen en sociaaldemocraten. Van oudsher geloven conservatieven dat de mens geneigd is tot het kwade. Vernieuwing is vaak verslechtering en met een beroep op maatschappelijke instituties zoals kerk, familie of traditie moeten veranderingen het liefst worden afgerend en als dat dan niet lukt, dan moeten ze op zijn minst zo voorzichtig mogelijk worden toegelaten. Socialisten, of misschien de tegenwoordige sociaaldemocraten, die hebben van oudsher een geloof dat de geschiedenis zich voltrekt als een soort wetmatigheid. Uiteindelijk zal de helstaat alle arbeiders daar zijn in lijn met de geschriften van Marx. Liberalen denken er anders over. Zij zien in dat de samenleving niet statisch is. Dat verandering niet valt tegen te houden, maar dat ze moet worden gekanaliseerd. Ze moet in goede banen worden geleid. En daar zijn mensen prima toe in staat, mits ze een beetje hulp krijgen. Met goed onderwijs en met veel individuele vrijheid kunnen mensen ook als samenleving de toekomst in eigen hand nemen. En die toekomst kan beter zijn dan de wereld van vandaag de dag. De Britse filosoof John Stuart Mill vergeleek de ontwikkeling van de mens in de samenleving als een soort boom die overal vertakte en zelf nieuwe wegen vond. En dat was veel beter om de potentie van de mens te benutten dan met een soort blauwdrukachtige samenleving waarin individuen werden gekneveld aan een groter plan. Tot slot, politieke participatie. Het is waarschijnlijk een open deur, maar sociaal-liberalen zijn echte democraten. Dat kreeg in het begin van de stroming al vorm in hun strijd voor kiesrechtuitbreiding. Dat meer mannen en uiteindelijk ook vrouwen zouden mogen stemmen.
En ik noemde net al het voorbeeld van de roep om een referendum en gekozen bestuurders en het afschaffen van de Eerste Kamer aan het begin van de 20e eeuw. Dit komt allemaal voort uit het inzicht dat zelfbestuur een voorwaarde is voor persoonlijke vrijheid. En ook daarna bleven sociaal-liberalen pleiten voor democratische vernieuwingen. In plaats van één keer stemmen per vier jaar, zouden sociaal-liberalen liever zien dat mensen een grotere rol vervullen als burger in de gemeenschap. Ik hoop dat je na dit college een beeld hebt gekregen van wat sociaal-liberalisme nu ongeveer inhoudt. En het belangrijkste heb ik bewaard tot het laatst. Misschien heb je wel gemerkt dat sociaal-liberalisme een manier van denken is die constant verandert. Idealen blijven misschien wel hetzelfde. Politieke uitgangspunten als een positief vrijheidsbegrip of een soort schoorvoetende acceptatie van de markt, maar niet als brenger van rechtvaardigheid, die blijven onveranderd. Maar toch zijn de politieke posities van sociaal-liberalen in 1870 heel anders dan in 1920 of in 1968. Hun opvattingen blijven grotendeels gelijk. Hun principiële opvattingen, moet ik zeggen, blijven grotendeels gelijk. Maar hun politieke standpunten kunnen best verschillen. En dat wil ik je ook graag meegeven aan het einde van dit college. Politiek denken, geworteld in gedachtegoed, is ongelooflijk belangrijk. Maar blinde dogmatiek en blind ideologisch denken, daar is niemand bij gebaat. Dankjewel voor het kijken en heel veel plezier met de volgende twee colleges uit deze reeks over sociaal-liberalisme.